Dag dames en heren, van harte welkom weer bij Allotria TV en dit wordt weer het zondagsconcert. Vandaag blijven we kort in de buurt, verblijven in Maastricht, voor wat zou voor een keer zo wie de weg gaan als de tijd ook zo prachtig is. We laten u vandaag door middel van foto's, dia's, filmpjes, alles aan één geplakt en geknipt zien wie zo'n of us prachtige stad is. Het filmpje, het zondagsconcert, het vandaag Mie Leef Maastricht en dus het muziek wat voor de bij uitzoeken is Mie Leef Maastricht. Gezongen door de Altsounds en de zingende Potsvrouw. Het is geschreven in 1984 en toen nog opgenomen. Het is geschreven door Jos Kuipers en wie gezegd de Altsounds en de zingende Potsvrouwen. Na de hand heeft iemand er nog klokkengeluid bijgebracht, ik weet niet wie. Ik heb dat zo overgenomen en ik wil degene dat gedaan heeft daarvoor bedanken, want ik vind het ook heel chic erbij passen. Daar gaan we dus. Mie Leef Maastricht. Allotria. Mie Leef Maastricht, hoe's de afkomst, hoe's de geest, blijft toch Maastricht. Stad met historie, victorie en nog wel een schettingslaag. Toch ben ik trots op Maastricht, iedere dag. Stad aan de Maas, doostig vernieuwd de charme, stad van savants. Stad van Maastricht, dat blijft rondje zo lang als in de wacht. Komt maar gerust naar Maastricht als geweld. Als kleine grootman, maar ik al trots. Ja, dat mijn leef goed nog stond in Maastricht. Lai la lai, lai la lai, lai la lai, lai lai la lai. Zing het maar uit de Maastricht. Lai la lai, lai la lai, lai la lai, lai lai la lai. Niks is te groot de Maastricht. Mie Leef Maastricht, hoe's de afkomst, hoe's de geest, blijft toch Maastricht. Stad met historie, victorie en nog wel een schettingslaag. Toch ben ik trots op Maastricht, iedere dag. Als kleine grootman, maar ik al trots. Ja, dat mijn weg goed stond in Maastricht. Lai la lai, lai la lai, lai la lai, lai la lai. Zing het maar uit voor Maastricht. Lai la lai, lai la lai, lai la lai, lai lai la lai. Niks is te groot voor Maastricht. Lai la lai, lai la lai.
En dat was weer een zondagsconcert voor vandaag. Volgende week zondag hebben we weer een ander plekje. Dan gaan we weer ergens anders naartoe. En dan hebben we ook weer een ander muziekje. En tussendoor in de week hebben we voor iedere dag opnieuw weer een nieuw filmpje in het Oetstepje. Ik zou zeggen, wat ons betreft, Allotria TV brengt de gezelligheid terug. Geren, tot ziens!